Oh, en de auto. Nom, nom, nom. Wat? Ja hoor, lekker. Daar is Kirby. Yo, Nintendo fans. Welkom bij Kirby, die de wereld vergeten is. Of is de wereld Kirby vergeten? Of heeft Kirby de wereld gewoon opgegeten en is iedereen dat vergeten? Nou ja, het doet er niet toe. We gaan beginnen met Kirby en de vergeten wereld. En hier is onze roze makker die lekker op een sterretje springt en lekker de wereld overgaat. Oh, wat een mooie wereld. En ik heb hier zin in, want deze game gaat aanvoelen, denk ik, als gewoon Super Mario 3D World of Mario Odyssey, maar dan met Kirby. De wereld gaat kapot. De kaasstaven uit de grond zijn niet meer geel en dat is een probleem, jongens. Dat is een probleem. Alles gaat in het zwarte gat. Het lijkt wel de rift uit Arceus. En wat was er met die ogen van Kirby? Hij is boos. Nee, dit gaan we niet pikken. Onze roze vriend gaat keihard. En nee, hou vast. Hou je speer vast. No, red hem, Kirby. Red hem. Oh, daar zijn de ogen weer terug. Oh nee, het gaat fout. Het gaat helemaal fout. Kirby wordt ook opgeslokt. En daar gaan we. Nee! Oh, wel een mooie auto daar. Nou, misschien kunnen we die auto even pakken straks. Pionnetje erbij. En daar zijn we. Aangespoeld. Op het strandje. Naast de zeesterren. Net als Link. Die heeft hier ook wel eens last van dat hij aanspoelt op een strand. En die speler uit Legend Arceus, waar we mee spelen, die spoelt ook aan op een strand. Nou ja, die valt uit de lucht op een strand. Dat is hier ook gebeurd. Dit is gewoon hetzelfde als Legend Arceus. Maar dan wel iets mooier, moet ik eerlijk toegeven. Dit ziet er wel vet uit, joh. We zien daar een Krabby daar rechts. Hallo, Krabby. What up? Oh. Eet de Krabby. Eet de Krabby. Ja, ik heb de Krabby gegeten. Oké, let's go, Curbs. We gaan lekker op avontuur. Hier, kan ik dit plantje opeten? Ja, dan krijg ik een muntje uit. Ik heb trouwens de moeilijkheidsgraad op moeilijk gezet. Op wild noemen we dat in deze game. Je kan kiezen uit twee standen. De ene is wild. Nou, wij gaan echt keihard wild in deze serie. En als jou dit een leuke serie lijkt, doe dat duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren voor bijna iedere dag Nintendo video's. Alhoewel, het is nu misschien eventjes iets rustiger. Maar dat maakt niet uit. Let's go. Ik heb hier zin in. Ik heb hier onwijs veel zin in. Ik hoop jij ook. Wie staat daar? Wie staat daar? Wat is dat voor makker? Het is een vosmakker. Oh, vosmakker is boos. Hier, vosmakker. Ik schiet jou hier bovenop. En ik pak lekker kersie, joh. Nom, nom, nom. Hier, blikkie. Even milieuvervuiling, klimaatproblemen oplossen door gewoon alle meuk weg te halen. Maar kijk even wat een mooi stadje dit is, jongen. Dit ziet er toch vet uit. Ja, er wonen hier niet zo heel veel mensen meer, denk ik. De natuur heeft het overgenomen. Daar is nog wel een chaperone. En die gaan we eens even lekker opzuigen. Hoppakee. En dan zijn we Kirby Link. Link Kirby. En dan smacken we die mushrooms. En dan smacken we deze chap. Hoppakee. En dan maken we iedereen keihard kapot. Kijk, we hebben best wel veel klappen nodig om iedereen te slopen. Kunnen we dit ding ook slopen? Hebben we nog een speciale move? Ja. Kijk. Even de borstjes weghalen. Hoppakee. Dit is wel een lekkere move, jongen. Hoppa. Ik ga jou ook pakken, vriend. Dat is een idee. Lekker. Ah, dit is wel echt leuk, hoor. Het voelt dus wel echt wel als een mix. Als een mix van de 3D-werelden van Mario Odyssey. Met de power-ups van Link. En hoe dat net in het begin leek. Dat was alsof je inderdaad Pokémon Legend Arceus weer opnieuw aan het spelen bent. Hoppakee. Hier pakken we even lekker een... ik weet niet wat het was. Het zag eigenlijk niet zo lekker uit, dat drankie. Beetje... Het zag eruit als jodium. Toch? Dat smeer je toch op een wondje? Ja, dat deed mijn moeder vroeger altijd. Als ik was gevallen op mijn knieën en ik had een schaafwond, dan smeerde ze altijd mooi jodium erop. En dan ging het wondje weer dicht en dan ging het niet infecteren en zo. Dat soort dingen. Hartstikke idee. Lekker, Linky. Pak de paddenstoel. Kan ik jou ook... ik wil jouw kracht absorberen. Ik wil bommenman worden. Ik ben bommenman. Oh, kan ik mezelf ook raken? Even testen of ik mezelf kan raken. Oh, wacht, rustig. Hier, bommenman. Nou, daar is ook een game van. Bomberman, die zit er dus blijkbaar ook in. Het is gewoon een mashup van allerlei toffe games, denk ik. Oké, ik neem mijn bommen mee het winkelcentrum in. What up, Curbs? Ja, auto. Daar is die. Daar is de auto. vosmeneertjes zijn er weer. We worden aangevallen door vosmeneertjes. Pak ze, Curb. Pak ze. Gewoon lekker opslokken, joh. Dan is het probleem opgelost. Lekker, jongen. Alle drie tegelijk. Oh. En de auto. Nom, nom, nom. What?
Wat? Ja hoor. Lekker. Daar is Carby. Kom op, Carby. Turbo sprint. Knal hem lekker hier doorheen. Hatseflats. Oh, dit is zo cool. Het is best wel vaak dat ik Kirby games een beetje saai vind. Omdat ze heel makkelijk zijn. En dit zou ook natuurlijk wel weer een makkelijke Kirby kunnen worden. Dat weten we nog niet. Maar ik denk niet dat deze heel snel saai wordt. Want dit ziet er gewoon veel leuker uit om te spelen, joh. Bam! Lekker! Hier naar boven. Supermuntjes. Yay! Oké. Klap die brug om. Bam! Oh jee. Oh jee, we gaan naar de onbewoonde wereld. Nou, het is allemaal onbewoonde wereld. We gaan naar de onbekende wereld. En de radio staat aan. En er is een dikke vissa hier gaande, joh. Lekker, man. Kijk. Kijk, Carby vibe dan. Oh, liedje. Zie je de einder? Daar gaan we heen. Nieuwe wereld. Zo was er nog geen. Het is altijd lastig als je het liedje nog niet kent. Een dromenland. Een plek van mysterie en van pracht. Ja, lekker Carby. Prop je vol. Dommel je in. Speel. En lach. Nou, dat lachen doen we altijd genoeg. No, kijk die eendjes. Wel netjes dat die gewoon stopt voor familie eend. Mop. Ja, die Vosje, kom mee. Kom achter Carby aan. Mop. Kijk maar gaan, jongen. Waar ga ik helemaal naartoe dan? Zet je hart aan het stuur en hang je hoofd uit het raam. Ik weet niet hoe Kirby dat moet doen, hoor. Zijn hoofd is letterlijk om de auto heen. Hoe moeten we mijn hoofd uit het raam hangen? Dat gaat niet. Dat kan helemaal niet. Wat een stom liedje. Oh, wat is dat? Oh nee, mijn makkers zijn gevangen genomen. Die moeten we even bevrijden. Wow, zoveel makkers zijn gevangen genomen. Oké, let's go, Carby. Let's go. Oké, we gaan de auto uitspugen en we gaan hier omhoog klimmen. Ik vertrouw dit niet. Wie heeft dit kapot gemaakt? Wie heeft dit allemaal gesloopt? Wie is de schuldige? Het is weer een vosje. Nee! Laat hem... Oh nee! De vosjes en de vogels werken samen om al mijn makkers te vangen. Kijk ze boos kijken ook, joh. Ze zien er zo schattig uit in eerste instantie, maar nee. En wie is dit? Wie is dit? Wie ben jij? Jij bent verdrietige muis. Vleermuis. Met een hapje uit je oor. Nee. Jullie gaan die niet pakken. Nee. Nee, vogels. Ik zeg nee. Dit kan ik niet accepteren, jongens. Je gaat niet zo'n schattig wezentje vangen. Ik bedoel, jullie doen een soort van schattig, maar dat zijn jullie helemaal niet. Hier, bommen op jullie bakkes, jongen. Hier, nog meer bommen op je bakkes. Hier, hatseflats. Hoppakee. Lekker. Ik maak jullie allemaal helemaal kapot. Zo, dat ging makkelijk. En dan nu bevrijd ik jou uit de kooi. Lekker. Hallo. Jij bent mijn nieuwe best friend. Mijn nieuwe BFF-ie. Zo, what? Kirby heeft dance moves? Dat was op een nippertje. Je hebt me gered. Dankjewel. Graag gedaan. Maar hoe zit het met hen? Met de Waddledees? Die zijn allemaal gevangen en meegenomen. We hebben hard tegen die beesten gevochten. Maar ze bleven maar komen telkens weer. Ik ben als enige over. Ik moet ze gaan redden. Ik heb geen keus. Ja, laten we dat even lekker samen gaan doen dan. Kijk, daar is de mysterieuze ster. De Kirby-ster. En Kirby weet wel wat hij moet doen. En deze persoon zegt, wat wil je me helpen om ze allemaal te redden? Fantastisch. Oh, je heet dus Kirby. Ik ben Elfielin. Leuk je te ontmoeten. Nou, insgelijks Elfielin. Laten we gaan. Hey, Kirby. Hey, Waddledee, yo. Hallo. Ben je ontsnapt, jongen? Oké. We kunnen samen spelen. Iemand zou met mij mee kunnen doen. Wat ben ik blij om jou te zien. Ik ben ook door die vortex op de planeet Popstar gezogen. Als je hulp nodig hebt van een tweede speler, laat me dan weten. Want ik sta altijd voor je klaar. Nou, dat is goed om te horen. We gaan naar de wereldmap. Let's go. Oké. Waar gaan we nu naartoe? De natuurvlakte. Ja, we hebben net dus denk ik wereld 1 gehad. We gaan nu naar het stadsgrasveldje. En we moeten level vertooien. Waddledees bevrijden. En ja, let's go. Let's do this. Er zijn... Joh. Oh, dit ziet er echt wel leuk uit, man. Hoppakee. Lekker. Bim. Ontploffen. Lekker. Dit is wel echt... Deze power-up is wel echt sick. Oh, shit. Ik zou ook zijn power-up kunnen stelen, maar dat heb ik niet gedaan. Oh, mijn power-up is ook weg nu. Ik ben blijkbaar geraakt. Maar ik wil zijn power-up stelen. Ik wil jou zijn. Let me be you.
Oké, deze heeft zieke boemerangen. Hoppakee. Hey. Oeh, die konijn kijkt ook al zo boos. Waarom kijkt die konijn zo boos? Deze ook. Lekker. Nice. Daar ligt een stukje taart. Nom, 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 nom. Gaan we hier achterlangs? Geheime gangen, je weet zelf. Hoppakee. Ik moet 5 tulpen ook nog tot bloei brengen. Oké, cool. Let's go. Yo, kan ik... Ik kan deze automaat gewoon, gewoon opslokken. En blikjes schieten. Lekker. Dit is zo grappig. Maak alles kapot. Lekker. Maak deze deur kapot. Lekker. Ja, dit is top. Oké, let's go. Hier zijn knijteveel muntjes. Lekker. Oké, dan moeten we nu even hier naar boven. Trappetje op. Ja, ja, ja. Wat is dit? Wat is dit voor ding? Is dit een collectible of zo? Ik denk het wel. Dat moet wel een collectible zijn. Yo, boze stier, meneer. Lekker. Bots jij anders even lekker tegen die rots aan. Lekker. Oh man, dat ging ook echt veel te makkelijk. Ik zie nog een tulpje. Nee, geen tulpje. Wel een foxy. Wat ziek idee. Oké, dan gaan we nu naar boven. Het is zo leuk, man. Kijk dan. Dit is toch vet. Hallo, bom meneer. Doei, bom meneer. Oké, deze moet even naar beneden. Zo, dan kan die niet meer raken. Helemaal top. Deze mogen ook even lekker naar beneden. Oh, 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 een vossie komt weer. Wat? Oh, pas op. Dan moet ik daar niet blijven staan. Lekker, Rick. Lekker bezig. Oké, er is ook iets met deze pionnetjes. Ja, we kunnen een pion worden. De mondvol pion. Kunnen wij dit kapot maken hier dan? Nee? Oké. Kunnen wij deze kapot maken? Ja, dat wel. Die power-ups zijn wel tof. Hier kunnen we sowieso de grond kapot maken. Oh, wat? Allemaal muntjes en gekke dingen. Hoppakee. Hoppakee. Lekker. Hotsakee. Ik ben al een tijdje geen tulp meer tegengekomen eigenlijk. Waar zijn die tulpen dan? Hier is een tulp. Nummertje 3. Oké, moeten er nog 2. Oké, top. Nu kunnen we lekker onderlangs. Easy. Nice. Ik ben nog steeds een pion. Gewoon omdat het kan. Kan ik hier omhoog? Oh, ja. Ja, op deze manier wel. Nice. Pompidompidom. Yes! Oh, hier ligt ook weer wat. Volgens mij zijn dat collectibles. Dat kan haast niet anders. Oké, moeten we hier naar boven. Dan moeten we weer afscheid nemen van mijn pion. Oh, snap. Oh, snap. Waddledy! Hallo, ik ben er, joh. Ik kom je helpen. Fossies en konijntjes. Ja, nou ja, dat is easy. Dit is easy. Misschien had ik alleen bommen neer moeten pakken. Hallo, White Edge. Oh, well, dit is ook easy, man. Je gooit gewoon zo'n ding. En die laat je dan groot worden. Kijk. En die laat je dan groot worden. Zo, en dan raak je hem echt keihard. Oh, hij is al bijna dood, joh. Hij is echt al bijna dood. Bam. Hut. En volgens mij ben je dood nu. Ja, man. Easy. Lekker. Helemaal niet moeilijk. Oh, ik moet hem nog kapot maken, denk ik. Ja, doei. Zullen wij zijn power-up nu pakken? We worden weer Link. Waddledy. En door naar het volgende stukje. Let's go. Kijk, ik heb hier een lekker stukje rosbief. Nou, jij nog? Ouwe reus. Hier, nog een Link wannabe. Doei. Oké, dit kan vast kapot. Dit moeten we openmaken. Hé, daar zit ook een Waddledy in. Yo. Hoppakee. Mimati. Oké, wat zijn deze glinsterdingen dan? Oh, oké, daar kun je opstaan en dan hebben we hier muntjes. Oké, cool. Oké, even deze naar beneden knallen. En dan gaan we... Oh, nee, ik wou mijn kracht niet lozen. Oh, ik wou mijn kracht helemaal niet lozen. Wacht nou even. Ik wou eerst die. Ja, ik wou eerst... ik wou eerst Link zijn. En dan wou ik deze pakken. Pas op. Hierop. Lekker. Hé, hier is dan de volgende Waddledy. Nice. Die hebben we ook. Helemaal toppie. Bam. Oh, hier is nog een tulpie. Tulpie, willepie. Hoppakee, dat is nummer 4. We moeten nog 1 tulp. Hopelijk ligt hij hier ergens. Oh, daar is de tulp. Ja, lekker. Ik weet niet hoe een tulp hier kan groeien hoor, midden in een gebouw. Maar goed, zal wel aan mij liggen. Maar we hebben die ook gehaald. We hebben volgens mij nu alle quests gehaald. Dan gaan we lekker hier naar boven. Rustig. Rustig. Jeetje. Jij bent fanatiek, man. Oké, eet dit op. Lekker, top. Dankjewel. Oké, eet deze op. Ja, top. Lekker. Ja, goed zo. Wat ziek idee. Daar komt geen water uit. Oké, deze dan? Ja, deze is kapot. Eet deze maar lekker op. Lekker, man. Kom nou. Ja, oké. Hierboven. Ja, cool.
Lekker. Collectible. En dan hotse vlots hier bovenop. Bam! Nice. En daar zijn de drie worreldiertjes. Wel lief dat deze vogels gewoon even naar beneden komen. Zo van, oké, je hebt onze baas verslagen. Nu mag jij gratis deze worreldiers meenemen. Lekker. We hebben alles gehaald volgens mij. Nice. Oh ja, kijk hier, collectibles. We hebben een Kirby poppetje. En we hebben een Blade Knight poppetje. En ook leuk. Elfielin poppetje. En dan hebben we deze leveltjes gehaald. En dan kunnen we lekker door naar de volgende. Hoppakee, 9 worreldies allemaal gered. Doei. Oh, jullie gaan gelijk weer weg. Oké, dag. Mijn figuurtjescollectie is beschikbaar. Dan kan je alle figuurtjes vinden die je hebt verzameld. Leuk. Die kunnen we hier dan zien. Er zijn er in totaal 79 blijkbaar. Maar dit is alleen nog maar serie 1. Dus hebben we ook nog serie 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hé, hier kunnen we zoeken. Wat kunnen we hier zoeken? Oh, kijk, muntjes. Oké, cool om te weten. Oh, zijn die gasten nu terug naar Waddledorp? Ik denk het wel. We hebben er net natuurlijk 9 gered. Ik denk dat ze hier zijn. Yo, Waddledee Village. Ah, kijk, ja, er ontgrendelt van alles en nog wat als je dus die Waddledees allemaal bevrijdt. Ze bouwen het dorp opnieuw op. Red zoveel Waddledees als je kunt om toegang te krijgen tot nieuwe gebouwen en nuttige hulpmiddelen. En blijkbaar hebben we dit dus nu ontgrendeld. Het is een bioscoop. En daar kan je gedenkwaardige momenten opnieuw beleven. Dus de cutscenes die je doet, die kan je daar waarschijnlijk nog een keer gaan bekijken. Nou, wat gezellig, joh. Eens even de bioscoop inlopen. Hallo, meneer. Welkom in de Waddledee bioscoop. Er zijn hier allerlei films te zien. Je bent benieuwd waarom we zo snel een bioscoop gebouwd hebben? Nou ja, dat is wel een beetje apart, ja. Uit alle dingen die je kan bouwen, doe je als eerst een bioscoop. Nou ja, hij zegt omdat vermaak belangrijk is. Dus welke film willen we zien? Kijk, en hier zie je dus alle filmpjes die je tot nu toe hebt vrijgespeeld. En er komt natuurlijk nog veel meer bij. Hier komt dus een nieuw dingetje als de 60 Waddledees zijn gered. En hier als de 50 zijn gered. Hier ook als de 50 zijn gered. Nou, dan moeten we binnenkort maar een keer terugkomen. Dit waren de levels die ook in de demo beschikbaar zijn. Als je nou de rest van de game wil zien, doe dan een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. Zet het belletje aan. En dan zie ik je gewoon bij de volgende. Want volgens mij wordt dit een heel leuk spel. Laat even in de reacties weten wat jij ervan vindt. En dan zie ik je gewoon bij de volgende video. Mazzel!